Een Fries in België en een Belg in Friesland. En beide vielen ze de skok naar de onslagen joet. Hans van der Velde die werkt het in Ljouwert en wen het in Brussel. En we hebben via direct nog contact uitsturing met Sikko Wittemans, die het alles van dichtbij mij maakt in de Belgische Haardstad. Via direct nog onderwerpen. Lector Sineke Goorhuis is vol zien het toetsen van beukers. Na een strijd van 15 jaar neemt ze mooi afskiën. Goeie. Dit is bind op de dag dat terroristen taslaan in het hart van Europa. Iets na 8 zijn er 2 bommen ontploft op Brussels Airport, op de luchthaven in Zaventem. Mensen rennen de vertrekhal uit en er komt rook boven het dak uit. Na de explosies op de luchthaven van Zaventem volgen berichten uit Brussel van explosies op een aantal metrostations. Rond 9 uur vanochtend ontplofte een bom vlakbij het metrostation Marelbeek. Een foto verspreid op het internet toont een compleet verhakkeld metrostel. Het is dan al duidelijk dat het heel ernstig is. Er geldt nu een volledige lockdown in de hoofdstad, in Brussel. Dat wil zeggen dat iedereen gevraagd wordt om te blijven waar hij is. Mensen wordt gevraagd om zich niet te verplaatsen in de hoofdstad. Ja, het is een praat van de dag en dan beginnen wij te ziekje naar Belgen en Friesen in België. Hans van der Velde, welkom. Jou bent een Belg onder het werk bij de Friese Academie als taalkundige. Laten wij gaan naar het moment, 8 uur van de morgen. Hoe zit jou er dan bij? Ik zat te ontbijten en meestal heb ik zowel de laptop open om het Belgische nieuws te bekijken op de websites. En dan staat de Radio 1 op, niet Omroep Friesland, sorry. Om te horen wat er in Nederland gebeurt. Maar nu was mijn laptop nog niet open en hoorde ik plots een wat vreemde berichtgeving over België. Dus ik heb meteen de laptop opengezet. En ik denk dat 7:50, 7:15 was. Dus was heel snel op de hoogte van wat er in Zaventem op de luchthaven gebeurd is. En dat is, ik woon, als ik in België ben, 15 minuten van de vertrekhal daar. Dus het is wel heel dichtbij. Dus je bent meteen toch erbij betrokken. Ten meer ook mijn broer er werkt, zijn dochter werkt daar. Die werk je op? Die werken op de luchthaven. Mijn broer is wat jullie de marechaussee zouden noemen. Die doet de paspoortcontroles voor mensen die van buiten Schengen komen. En zijn dochter die werkt eigenlijk bij de beveiliging. Dus bij controle van bagage, passagiers. En ja, zij heeft daar is ondertussen van gewone beveiliger al een beetje opgestegen. Dus zij begeleidt teams, zij leidt teams op om aan de beveiliging daar te werken. Ja. Dus ik denk dat voor hen een heel drukke en spannende dag is geweest. Werd het dus ook net helemaal goed gong, want toch flinke explosies binnenvallen. Weet je al hoe het is met je familie? Eigenlijk niet, nee. Maar kijk, als er iets zou zijn, dan zou ik het wel weten. En goed, zij zijn op dit moment of de afgelopen uren hun werk aan het doen. Ja. Dus ik ga die mensen ook niet storen. Nou, dat vind ik wel wat nuchter. Ik voel toch wel mijn broer even belly van. Ja, de nuchtere Fries zou ik al zeggen. Hè? Ik ben al voldoende aangepast aan deze regio. Nee, het was ook wel een beetje te verwachten dat er iets ging gebeuren in Brussel. Maar jij woont niet zelf in Brussel? Ik heb in Brussel gewoond. Wij wonen nu 20 minuutjes van Brussel in een plaatsje Erpskwerps. Vlakbij de luchthaven ook. Maar heb je daar wel eens door de stad doen dat je dacht, dit toen nog wel eens meer ging kennen? Ja, kijk, ik ben de laatste tijd minder in de stad. Maar ik loop daar niet bang rond. Nee. Als we dat beginnen doen, dan zijn we verkeerd bezig. Want dan spelen we net in wat dit soort organisaties proberen te creëren. Dat is angst bij de mensen. Dat is eigenlijk het grootste gevaar. En dat moet je absoluut niet hebben. Nee. Want hoe heb je dat beleefd? Gewoon als boetensteerder, liek als ik. Ja, het is een bericht wat binnenkomt en waar je van schrikt. Waar je ook verlamd naar luistert. Want wat moet je eraan doen? Je kan helemaal niks. Het enige wat je zegt, dit is verschrikkelijk. Ja, en dat is het. Maar het komt nou heel dichtbij. Ja. En het wordt ook dichtbij voor de Friesen die daar in Brussel binnen. En daarvoor kunnen we ook eventjes via Skype en ook contact hebben met Sikko Wittemans. De woordvoerder van de Vrije Universiteit daar in Brussel. Wittemans, mooi dat we eventjes met je praten kunnen op deze wijze. Wat voor dag hebben we jou hoor?
een drukke dag. Ik hoorde het bericht in de tram. Er heerste al wat een vreemde stemming. Ik wist net waarom. Dus toen nam ik mijn krantjes terug. En toen zag ik plotseling een melding komen dat er een oorslag was op Zaventem. Ik kreeg mijn... er gebeurt wat met de verbinding. Ik hoop dat het hersteld wordt. Daar geven we mee onderslag. De Vrije Universiteit, ik geloof dat jij direct een link mag hebben. Hè? Maar de zoon van mijn vriend. vriendin, die studeert daar. En ik had daarnet mijn vriendin nog aan de telefoon, die op weg was naar Parijs. En dat is ook niet gelukt met de trein. En die in Brussel van alles meemaakte. En ze zei eigenlijk dat ze geschrokken was van het feit dat haar zoon zo erg geschrokken was. Dat feit dat er nu zo dichtbij was. Ja. Hè. Hij had de dag ervoor zijn vriendinnetje nog naar de luchthaven gebracht. Hè. En die jonge generatie, en dat is eigenlijk wel een interessant punt om met de voorlichter van de VUB, hè, want dat zijn studenten vandaar, hoe gaan ze er nu mee om? Hè? Want er was ook een gerucht vanmiddag dat er een bom of een pakket, een verdacht pakket, onschadelijk zou gemaakt zijn op de VUB. Ik weet niet of dat klopt. Maar het lijkt erop dat de jonge generatie er meer last van heeft dan mensen van onze leeftijd. Nou, Joop bent vrij nuchter en de diocese dus eigenlijk, het wie net de vraag van of het gebeuren zou, maar wanneer. Dat ja, is toch wel... maar het was een vraag die mij ook niet bezig hield. Nee. Het is niet als ik naar de luchthaven reis van, er kan hier wel eens een aanslag gebeuren. Ik heb deze week nog, of dit weekend, mijn broer gesproken. En we hebben eigenlijk nog een beetje zitten lachen over de kogelvrije vesten die ze moeten dragen. Hij als marechaussee die in zijn loketje daar zit en met zo'n kogelvrije vest aan zit, waar je vreselijk onder zweet. Ja. En dat eigenlijk niet nodig is. Als die vlakbij staat, zou dat voldoende moeten zijn daar. Want daar moet je al door allerlei beveiligingen heen om er te komen. En ja, nu blijkt dat hij zijn kogelvrije vest vast wel al aan heeft gehad vandaag. Ja, maar zullen we eens even zien naar de staat van België en misschien ex-Sidelings Nederland. Hè? Hoe zit het er nou voor? Want je hebben daar natuurlijk al heel wat dagen van terreur hongen. Vooral maar die terroristencellen die dan opgepakt waren. Ja. Net echt concrete omslagen nog. Kan België hiermee omgaan, denk je? Ik denk het, als er één land in de wereld is dat daar goed mee kan omgaan, dan denk ik dat het België is. Ja? Nou ja, wij relativeren de zaak wel wat makkelijker. Je weet dat het kan gebeuren. Maar ik denk dat de samenleving ook sterk genoeg is om te zeggen van kijk, wij gaan verder. Mm-hmm. Je moet wat op je qui-vive zijn. Maar ik zou echt niet willen dat men nu gaat besluiten om voetbalwedstrijden weer te gaan af te gelasten. Of de wielerklassiekers die eraan komen. Laat ons dat alsjeblieft niet doen, want dan geef je dat soort organisaties wat ze willen. Ja. Laat zien, wij gaan gewoon door alsof er niets gebeurd is, dat kun je niet zeggen. En er zijn altijd mensen, slachtoffers, dat is heel erg. Maar wij moeten verder. Ja. En we hebben al eerder periodes gehad dat er terreurdreiging was. In de jaren 70 en 80, rond de El Al-vliegtuigen, de Palestijnen. Er zijn een aantal aanslagen geweest. Op de zusteruniversiteit, de Franstalige ULB, is een bomaanslag geweest in die periode ook. Er was de Bende van Nijvel, de CCC. Dus we hebben wel eerder al dat soort dingen meegemaakt. Oké. Ik zal even weer naar Sikko Wittemans. Zit nou nog wat te grieven met de Skype. Hij is nou in beeld. Ik weet niet meer wat voor laatste vraag ik gesteld heb. Maar we hier hoe de dag en hoe dat is dan op de universiteit. Kun je daar een beeld van schetsen? Hoe het nou viel op de universiteit qua angst en zo? Wij kwamen hier binnen en natuurlijk komen dan direct de eerste vragen van studenten en dat soort personeelsleden. De eerste vraag die we oplossen moesten wie laten we de meesten naar de universiteit komen of net. We hebben direct besloten om dat net te doen. Maar er waren natuurlijk alle soort orenmeesten, mijn excuses, op de campus aanwezig. En die hebben onbevolen om binnen te bloemen, zodat ze zo min mogelijk gevaar hebben. Ja.
Ik begreep hem, want hij voelde even om, dat veel mensen al uit hebben. Maar er wie wel wat paniek bij hem. Je hem hebben zwaar dat het rustig is. En ik begreep nou ook dat die hele universiteit dicht is, hè? Een week lang. Waarom is dat? Omdat er vlak in de buurt een politiekazerne is waarvoor een groot veiligheidsrisico is. Dat is aan de orenkant van het dik van ons campus. En dat is een groot doel voor deze actiegroep blijkbaar. Ja. En even hoe jouw eigen persoonlijke situatie. Je hebt een dochter en een zoon, die zitten ook beiden op school in Brussel. Hoe komt het ermee? Weet je dat? Nou, dat wie wel een beetje beangstigend. Ik kreeg mijn dochter naar school gebracht. Die is vlak in de buurt van waar ik woon. Maar mijn zoon die zit in het centrum van de stad. En gaat daar zelfstandig heen. Dan denk je bij diezelf wel van langs welke treinstations en busstations en metrostations is ik kom. Maar ik kreeg al snel het bericht dat het goed wie via de mail die ze instelt hier. Maar vervolgens dan krijg je het bericht dat steeds meer bijen ophellen worden uit die squallen. En dan begin je nooit te denken van misschien moeten we 's nachts opvang voorzien. Hoe gaat het dan verder? Uiteindelijk is het goed gegaan en de mem van mijn zoon hem maar de auto ophellen ken. Die is terug politiebarricades heen laveert om hem op te hellen. Ja. Even een aansluitende vraag van deze kant af, vanuit Friesland. Is Brussel nou heel erg verloren in jouw eigen? Nou, Joet? Is Brussel nog heel erg verloren? Dat moet de toekomst uitwijzen. Het wie gek na die arrestatie van Abdeslam. Wie er eigenlijk wel een opluchting. En toch met van het ergste is oerwist. Maar blijkbaar is het juist de onzet wist tot een verschrikkelijke tragedie zat voor jou het hoorn. Ja. Zeker Wittemans. Tegen dank dat het even zo koer via Skype en soort sterkte daar in Brussel. Tegen dank en goede dag verder. Ja, dank je. Door jou wel weer waarom, want Toons die dan zie je weer waarom naar je Heitelon. Ja. Geen probleem hoor? Als ze mij niet tegenhouden aan de grens hier, verwacht ik geen problemen. Ik zal ook niet bang zijn. Ik zal ook mijn leven daar niet voor veranderen. Als men oproept om niet naar Brussel te gaan, dan ga ik ook niet speciaal naar Brussel de ramptoerist gaan uithangen. Maar ik verander mijn dagelijkse levensstijl niet voor dit soort dingen. Oké, nou ja, dat is een mooie conclusie of een mooie motivatie voor een heel soort oren. Gewoon doen ze op de vulkaan daar. Dan, nou verder, want we praten net de hele tijd over de rampen daar in Brussel. We beginnen verder met het programma. Want we zullen het nog hebben over Milou Boscher, de trampolinespringster uit het Veen. In december roen ze toch een val bij het NK trampolinespringen een dwarslesie op. Nou, wij volgen haar deze week bij haar revalidatie in Utrecht. En daar beziekert ze, met hulp van haar familie, het leven weer wat op te pakken. De dagen van Milou worden gevuld met allerhande therapieën om haar weer zo mobiel mogelijk te krijgen. Tijd om een soort nooit te denken is er net. En dit is hard werken. Het lijkt zo eenvoudig, maar dat is het niet, hè? Lijkt me wel lastig. Ja, het lijkt je lastig. Om te wieren. Ja. Maar de herinnering aan het ongeluk en vooral aan de boodschap daarna is levendig. Al heel snel kwam zeg mijn arts. En die vertelde dus ook dat ik waarschijnlijk niet meer niks zou kunnen. Dus gewoon moest leven zonder dat ik iets maar kon bewegen. Hè. Oh, zo knetterhard dat allemaal tegen ons en haar gezegd is. Ja, dat doet je dan echt het steeds meer beseffen. Maar je wilt het gewoon niet horen. Nee. En toen kwam het verhaal ademhaling opeens om de hoek kijken. En daar hadden ze ons nooit iets over gezegd. De ademhaling van Milou die moest zich wel doorzetten. Ze had een middenrifademhaling, want haar ademhalingsspier was verlamd, of is verlamd. Wanneer die zich niet door zou zetten, dan zou ze continu beademd moeten worden. En zou ze dus een tube nodig hebben. Nou ja, en dan zit er dus een hele grote buis door je keel heen. Kan ze zich niet uitdrukken. En dat is Milou dus ook verteld. En toen heeft ze tegen ons gezegd, Heidi en Memmy, als het zo is, dan weet ik niet meer of ik wil leven. Nou, die dag, dat was echt een hele zwarte dag. Ja.
Het ziekheljen van Milou is stabiel worden, maar het leven van het gezin Bosger is volslijn op een kop zet. Mem Janneke is in 3 maanden nog maar een paar nachten thuis geweest. En huid Harry en broer Bas reizen hier zo vaak mogelijk naar Utrecht. Het is natuurlijk gewoon nog hetzelfde zusje. Ze is gewoon nog steeds hetzelfde, alleen ja, het lichaam doet wat anders. Maar ja, we zijn hier nog gewoon een beetje aan het stieren, zeg maar, met z'n tweeën. En grapjes maken en racen we door de gangen met een rolstoel of en dat soort dingen. Maar ja, ik moet wel echt gewoon mijn hele leven voor mijn zus zorgen. Toen ik dat hoorde, dat was toen in Nijmegen. Toen zei mijn vader dat ik eigenlijk wel voor mijn hele leven voor mijn zus moest zijn en alles. En ja, nou, natuurlijk ga ik dat doen. Maar ja, het kwam wel even binnen, zeg maar. Dat mijn ouders zo verdriet hadden, vond ik best wel hartverscheurend om te zien. En ik lag in een bed en ik kon niks. En ja, zij hadden verdriet en ik kon ze niet echt op mijn manier troosten. Dus dat was wel lastig om te zien. En dat vond ik ook niet echt leuk. Op een gegeven moment helpt iedereen om je heen en dan denk je ook, ja, kom op, we moeten gewoon niet gaan huilen, we moeten gewoon doorgaan. Ja, en wat Milou bedoelt, maar dat er ook in dat Sjogjelmoon in de oren rieren. Ja, beukers, matten, kliederen, kleuren en boatje en vooral geen toetsen, maatje. Dat is de visie dat orthopedagoog en lector Sineke Goorhuis haar jarenlang voor inzetten had. Maar dat is aan zijn gebeurd, want ja, je hoorde ermee op. Ja. Jouw morgen heb je aanskiën bij Stenden in Greens. Ja. Alleen nog, ik begreep dat jou al 4 jaar langer trouwwerk je dan dat je pensioen zei. Ja. Je mocht ophouden maar 64. Waarom ben je toch al 4 jaar lang? Nou, kijk, ik ben 4 jaar geleden opgehouden bij het UMCG. Daar had ik een baan waarin we een spreekuur deden voor kinderen met ontwikkelingsproblemen. En de laatste jaren, de laatste 10 jaar van mijn werk op het UMCG, viel het mij op dat er steeds meer kinderen binnenkwamen die eigenlijk geen ontwikkelingsproblemen hadden, maar werd van de school uit gedacht, er is een probleem. En dan toetsten wij die kinderen, of testen die kinderen, maar in ieder geval, we deden een algeheel ontwikkelingsonderzoek. En dan bleek dat heel veel van die kinderen gewoon binnen de normale ontwikkelingsvariatie presteerden. Dus toen dacht ik, waarom zeggen al die juffen van die basisscholen dat dit kind een probleem heeft? Dat betekent dat ik vanaf 2005... Toen hebben we het eerste congres georganiseerd waarin we ons afgevraagd hebben, mogen die kleuters eigenlijk nog wel kleuteren? En pakken we ze niet veel te schools aan? Wat gebeurde er even tussen, nog even waarom? Waarom kwamen die bij jou? Wat waren de klachten zogenaamd dan? Nou, de klachten, kijk, wij hadden een ontwikkelingsspreekuur. En dat ging er met name om dat als kinderen ontwikkelingsproblemen hadden, bijvoorbeeld werd gedacht aan een taalachterstand of er werd gedacht aan een gedragsprobleem, of er werd gedacht aan een autistiforme ontwikkeling, dan werden vaak de kinderen in eerste instantie bij ons op de KNO-kliniek gebracht, omdat je altijd ook uit moet sluiten of de medische factoren wel in voldoende mate aanwezig waren. Maar het waren vaak de laatste jaren helemaal gezonde kinderen die niets mankeerden, maar die ogenschijnlijk binnen de groep niet zo functioneren als de juf verwachtte. En juf dacht dan dat het een probleem was. En waar kwam dat erop? Nou, dat ben ik mij toen af gaan vragen. En volgens mij kwam dat doordat met name in groep 1 en 2 de verscholsing toegeslagen had. Want wat gebeurde er? De methoden die gebruikt worden vanaf groep 3, die werden ook al gebruikt in groep 2. Maar waar hebben we het dan over? Nou, dan hebben we het bijvoorbeeld over het aanleren van letters, over het aanleren van cijfers. En dat moesten die kinderen allemaal doen. En dan op een manier die eigenlijk niet passend is bij hun ontwikkelingsniveau. Want jonge kinderen van 0 tot 6, die ontwikkelen zich van binnenuit. Die kunnen nog niet van buitenaf aangestuurd worden. Zo van, nu ga jij dit taakje uitvoeren. Daar ben je afhankelijk van hoe een dus stemming de tafel is. van 1 en van 2, die mat je ontitiert dus absoluut niet jou? Nee, absoluut niet. Nee. Gewoon lekker watje? Gewoon lekker spelen. En in dat spelen leren ze heel erg veel. Want als spelende
Dat zien we zo meteen op het filmpje van de school. Vertelt die juf dat ook. Dan zijn ze met paaseitjes bezig. En dan worden die eitjes in bakjes gelegd. En die kinderen tellen daar vanzelf bij. En leren dan ook tellen. En de een zegt dan 1, 2, 3, 4, 5. En de tweede zegt 1, 2, 6, 7, 8. Dat maakt allemaal niet uit. Maar ze zijn dan spelenderwijs toch met die getalsontwikkeling bezig. Zullen we daar dan even naar zien aan het filmpje? Ja, hebben we het al prachtig mooi inleiden. De basisscholen betrouwen die bakken vind. Die jouw nevens jou dus op een goede die zijn op een goede manier bezig. Groep 1 en 2. Wij letten erbij een bradje. En vanuit het bradje observeren wij erbij. En dat vinden wij gewoon heel belangrijk. Want de kleuter is eigenlijk die maat dwan, die maat vielen. En vanuit het spel leren ze. En dat is oors dan wat CITO wil? Ja, want CITO die is echt die toetsen in het platte vlak. Dus op papier, met een potlet in de hand, uit een boekje. En wij observeren en toch de beenbradje te leren. Met materiaal, met zon, met klei, neem maar op. Deze week hebben we dus de hoeveelheden. Dat is tellen, dus we hebben peerzeikers en we laten de peerzeikers in bakjes dwan. Dat is wat anders dan tellen op papier. Dus daardoor doggen de benen het ook en ervaren ze het ook. Wat is het effect op de ben? Bij een bradje. En bij mij heel graag bradje, dus heb ik helemaal niet in de gaten dat het een toets is of dat ze iets weten matten. Nou zei het CITO, observaties worden vaak kleurd, toch Biggelix de leerkracht. Wat vind je daarvan? Daar ben ik het net mee eens. Nee. We zorgen heel goed dat de band dat zien tellen kan. En waarom tellen kan van 10 tot 0. Nou, concreter kan het natuurlijk niet. Ja, we zorgen dus een squalle die doet wat jou eigenlijk willen. Net testen, maar of gewoon lekker watchie. Maar toch, de CITO die bent natuurlijk ook niet gek. Die hebben het net voor niks betocht. Waarom zouden zij zo'n belachelijk systeem dan? Er zit er echt toekomst bij. Ja, maar die CITO die heeft toetsen ontwikkeld, niet omdat ze dat zelf wilden, maar omdat dat gevraagd wordt. Kijk, op een gegeven moment kwam dus die verscholsing voor die jonge kinderen. Was een handelingsverlegenheid bij heel veel jonge mensen die van de PABO komen, die voor die kleutergroepen werden gezet, die dan niet precies wisten hoe die kleuterdidactiek in elkaar zit, die ook te weinig van spel en spelontwikkeling weten. Op basis daarvan zijn er allerlei programma's bedacht om die leerkrachten ook te helpen. En die programma's die moesten effect hebben. En vanuit die ontwikkeling, dat de programma's werden die toegepast werden in groep 1 en 2, was er ook, want dat kost heel veel geld, was er dan de vraag vanuit de inspectie en vanuit het ministerie van ja, maar al dat geld wat wij daarin investeren, heeft dat wel effect. Dus dan komen de toetsen. En op basis daarvan zijn die CITO-toetsen ontwikkeld. En wat is nou het negatieve effect van een BN? Als hij nou wel een toets krijgt in groep 1 en 2, wat voor gevolgen kun je dat hebben? Nou, die toets die zegt in feite zo weinig. Want maar doet het ook wat met BN? Ja, zeker doet dat wat met kinderen. Want als die kinderen doorhebben dat ze het niet kunnen, dan worden ze faalangstig. Of ze trekken zich helemaal terug uit de groep en zeggen van nou, je doet het maar ik doe niet mee. Mm-hmm. En dan horen ze niet meer wat de juf zegt. Nee. Dus wij creëren met deze methode faalangstige ben. Wij creëren faalangstige kinderen. Wij denken dat we goede dingen doen, maar dat gebeurt helemaal niet. Nee. Kijk, die hele voor- en vroegschoolse educatie die ontwikkeld is wel ontwikkeld vanuit de goede gedachte. Namelijk, we willen alle kinderen gelijke kansen geven. Maar de manier waarop dat gebeurt is volstrekt verkeerd en absoluut niet passend bij hoe jonge kinderen leren. Nou neem je jouw mooi aanskiën. Hij is 15 hier rond Knokkenwest. En volgens mij ben je nog lang net zo vier dat het al hier verloren is. Nee. Hoe lang kun je dit loslitten nou, morgen? Of maak je nog ik ga vast wel door. Kijk, morgen neem ik afscheid van de Stenden Hogeschool. En de Stenden Hogeschool heeft dus de moed gehad om een lectoraat Early Childhood
te creëren waarbij gezegd werd van, weet je, wij gaan meer aandacht besteden aan de didactiek voor een jonge kind, want wij zien ook dat het niet goed gaat. Op basis daarvan, toen dat lectoraat kwam en toen mij ook gevraagd werd om dat samen met een andere lector op te zetten, dacht ik, ja, dat is een mooie kans om ruimte te creëren voor die jonge kinderen. Maar ik zal na morgen zeker niet stoppen. Oké, ze ben nog net van jou af. Nee. Nou, in ieder geval dank voor dit verhaal. Ik weet niet of een soort mensen hierachter staan, maar mooi dus het askie en een oor neemt jouw werkoer daarbij stemmen. Jou ook bedankt voor je verhaal. Okay. En sterkte daar in Brussel met de familie. Ja, dit bent. Dank voor jou, voor het chin. En ik wens je nog een hele mooie joen verder. Hallo? Ja, hoi, Roelof Jerre van Bient. Ik wil nog even zeggen dat morgen Ger Jaasma bij ons te gast is. Hij houdt er nou 14 jaar mee op bij de kredietbank. Waar wie dat? Morgen even zien.